Wij zijn altijd haastig, haast nooit een keer gereisd. Want we willen nooit wat missen, nee, wij blijven aan het lijst. En had je dat heel lang door, ja, dan rent het vol eens vast. Dan viel je vol het eren en je viel je net best. Gelukkig ben we dan coaches, die weten hoe het zit. Die sissen wat er hier is en die zet je aan het spit. Yoga en wat stilte en rennen in de natuur. Bij jezelf op naar binnen ta, op ziek naar een nijfjoer. Die coaches kennen weten, die hadden er vast studeerd. Die kent precies vertellen, ja dan ken het net verkeerd. Die coaches kennen weten, die hadden er vast studeerd. Die kent precies vertellen, ja dan ken het net verkeerd. Wat binnen die coaches haastig, ze gaan nooit een keer gereisd. Ze kunnen geen afspraak missen, nee ze gaan aan het lijst. En als ze dat heel lang doen, ja dan rennen ze wel eens vast. Dan kunnen ze dagen sliepen en ze vielen haar net best. Die coaches kennen weten, die hadden er vast studeerd. Die kent precies vertellen, ja dan ken het net verkeerd. Die coaches kennen weten, die hadden er vast studeerd. Die kent precies vertellen, ja dan ken het net verkeerd. En dan minder rijk nog coaches, die weten hoe het zit. Die zeggen wat er mis is en die zet je aan het spit. Die coaches kennen weten, die hadden er vast studeerd. Die kent precies vertellen, ja dan ken het net verkeerd. Die coaches kennen weten, die hadden er vast studeerd. Die kent precies vertellen, ja dan ken het net verkeerd. Die coaches kennen weten, die hadden er vast studeerd. Die kent precies vertellen, ja dan ken het net verkeerd. Ja dan ken het net verkeerd. Ja dan ken het net